Bij de brievenbus staat niemand minder dan Sef. Een hele goedemorgen, Sef. Goedemorgen, goedemorgen. Wat goed dat je gekomen bent. Je zit eigenlijk midden in een muzikale ochtend. Want straks gaan we 3FM Series Request afsluiten met Steen. Ah, shout-out. Die heeft het campagnelied geschreven. Ja. Hoor je mij? Echt een fantastisch liedje. En ze gaat het samen met het Kinderen voor Kinderen koor. Wat vet. Gaat ze dat brengen. Dus iets om naar uit te kijken. Jij neemt zometeen plaats in de kerststal om een liedje te spelen. Ja. Maar eerst, hoe gaat het met jou, Sef? Het gaat goed. Ik ben druk in de voorbereidingen van mijn nieuwe album. Komt eind januari uit. Snel ook. Ja, de laatste was 2 jaar geleden. Of iets minder dan 2 jaar geleden. Mm-hmm. Maar ik heb er zin in. Heel goed. Vaak als artiesten zeggen, mijn album komt uit, dan moet je zeg maar nog een jaar wachten. Dus ja. Het is heel lekker om te horen dat die van jou gewoon eind januari uitkomt. Eind januari. Even doorpakken, yes. Heerlijk. Hey, en Sef, je hebt natuurlijk zelf ook een zoontje. Ja. Aziz, zeg ik het goed zo? Ja, dat zeg je goed. Dus ik ga er bijna van uit dat het vergeten kind ook dicht bij jou staat. Wat betekent het doel voor jou eigenlijk? Ja, ik word altijd heel naar van het idee dat er kinderen zijn die het niet goed hebben. En kinderen hebben per definitie nooit zelf een verantwoordelijkheid daarin, zeg maar. Die zijn komen gewoon blanco op de wereld. En ik vind het een heel naar idee dat niet iedereen evenveel kansen heeft vanaf het moment dat ze geboren worden. Dus ja. Ik vind dat extra zielig als kinderen het slecht hebben. Ja, het zielig, gaat ons allemaal het hart. Ja, nee, ik snap wat je bedoelt. Ja, ja, tuurlijk, ja, zielig, tuurlijk heb je met de kinderen zielig, te doen. Ja. Ja, je gunt het ze. Ja. Hey, en jouw zoontje dan, Aziz, wat vindt hij bijvoorbeeld echt te gek om te doen? Als je iets met hem gaat ondernemen, waar krijgt hij echt een lach van op zijn gezicht? Hij is gek op robots, op aliens, op robot-aliens, op alien-robots, Lego. Wat leuk. En ja. Je gaat zo meteen eens een nieuw liedje spelen. Ja. Ik ben wel heel erg benieuwd. Is dit dan een primeurtje? Of heb je deze al eerder? Ja? Dit is een primeur, ja. Het nummer is nog niet uit. Ik heb het nog geen één keer gespeeld. Het heet Land Dat Niet Bestaat. Het is de laatste single van dit album voordat het album uitkomt. Hij komt volgens mij over een week of 2 uit. Ik ben helemaal de agenda-bijster. Joh, ik ben ook de agenda-bijster. Maar ik weet in ieder geval dat je zo meteen te horen bent in de kerststal. Dus ga er naartoe, Sef. Yes. Spreek ik je zo? Een heuse primeur tijdens 3FM Series Request. Ik hou ervan.